negatief op. Dan is al die uitzichten van een zachte economie die kijken op het 0,8% laag. China is pas bekend gemaakt als voor de economische groei van die tweede kwartaal. En het uitgekomen tegen 10,3% en oor 11,9% in die eerste kwartaal. Inflatie was dan ook algekomen op 2,9%. En dat positieve cijfers bij zijn toch een klein beetje laag, 0,3% laag, 1%, 0,9% laag. Ik sê cijfers in China iets wat positief, maar dit is iets wat laag, dit wat net probeer regkrijgen om die economie iets wat af te doen. Maar nog steeds baie goeie cijfers natuurlijk. In Australië van 3% laag, dit is die Australische olieprijs, maar dit is daar van 8% laag. Commoditeitsmarkte van wel 5%. Ja, 2012 dat was $7 vir ons, Platinum is op het $1,528 vir ons, Brent staat op $76,40 per pond.